Hij roen echt oeren terug de bergen in Nepal op weg naar het epicentrum van een verwoestende aardbeving. Aanstaan het verhaal van omroepcollega Gerrit de Boer. En wat de Matteo met al die appels uit eigen tuin? Nou ja, uitpersen vanzelfs. Hoe Aad Oostenbrecht die helpt u op weg. Goejoen, dit is Bient. Op de dag dat voorzitter Jelko van der Wiel de handdoek in de ring smiet bij Sportclub Heerenveen. Maar hierbij deel ik u mede dat ik per direct mijn functie ter beschikking stel en terugtreed als voorzitter van SC Heerenveen. Ik doe dit met pijn in mijn hart en met een heel dubbel gevoel. Maar in het belang van SC Heerenveen. Ja, dat wie van de Moorn, de voorzitter Jelko van der Wiel. Gerrit Bos, verslagjouwer van het Fries Dagblad. Sportverslagjouwer. Het is eigenlijk wel een opmerkelijke move, toch? Eigenlijk van der Wiel. Want ja, hij zei toch altijd van, ik ga net voort. Nee, nou ja, we hebben ook gekregen dat uiteindelijk dus iedereen voort gaat. Maar hij had het initiatief genomen. Hier misschien wel volle jaren matten. Maar kat in het nauw. Dus hij moet wel. Hij moet wel, kat in het nauw. Ja, wat Niels Krek de Zuiderstal hebben. Het passenbriocht is Niels Krek binnenkwam van het stichtingsbestuur van Sportclub Heerenveen. Het voltallige bestuur van Heerenveen treedt waarom. Even een kwartstintje even voorlezen. Het stichtingsbestuur heeft in de afgelopen periode in nauw overleg met de leden van het bestuur volop overleg gehad om te komen tot een collectief aftreden. En met het terugtreden van Jelko van der Wiel deze ochtend is dit collectief terugtreden mogelijk gemaakt en per heden geëffectueerd. Dregen worden, maar ja, ze stappen gewoon op. Ja, het is mooi verteld, maar iedereen gaat gewoon voort. Behalve het stichtingsbestuur zelf dan. Want die wilde eerst nog een naaibestuur formeren. Ja, want er komt nog wel een formateur nou, ja, hè? Ja. En dus dan grutte speculeren, we beginnen waar dat dan wij wijzen, maar dat is heel de mening. Ik wil hoe verdeeld deze. Maar het wordt nou eindelijk eens een keer wat actie ondernomen. En dat is wel goed, want iedereen doen ze maar wat om elkaar heen. En nou, ja, als er een skier voor de dame is, dat verhaal. Ja. Jelko van der Wiel weer de eerste. Ja, Jelko wie de eerste. Ik wil eigenlijk de grote jacht op Jelko eigenlijk. Hè? De laatste man eigenlijk al van het stichtingsbestuur. Het stichtingsbestuur woe absoluut net verder met Van der Wiel. Nee, dat is ik wat er zelf zei. En volgens mij klopt dat ik wil. Maar goed, dit ben van die situaties waarin de meerdere kanten binnen ons verhaal. En iedereen vertelt zijn eigen kant graag. Ja, laten we dan eerst even hier naar het verhaal van Jelko. Ja. Want hij zei het zelf, het werkje wat mij echt onmogelijk maken bij de club. Laten we even hier. Daarna kwam het moment dat een aantal mensen in de club maar hunzelf centraal stelden. Helaas hebben deze bestuurlijke machten en krachten het mij onmogelijk gemaakt om normaal door te kunnen functioneren. Ja, het werkje wat hem dus onmogelijk maken. Snap je wat hij bedoelt? Ja, ik denk het wel, want het had natuurlijk met die bestuursvorm te maken. Dat wordt volle zijn van ja, volle meesting is ik zo. Het bestuurlijk kippenhak, volle handjes. Even van de mensen die het net weten, een duister bestuur. Ja. En daarboven nog eens een keer een stichtingsbestuur van 10 meesken. Precies. Dus zandje in totaal, maar het gaat eigenlijk om die zoon van dat one-tier board. Ik zo'n woord wat helemaal niet bij Heerenveen past. Nee, het duistere bestuur. Ja, precies. Dat klinkt al een stuk beter. En, maar goed, het idee daarachter is wel mooi. Want dan zit er ook meestal van alle geleding zeg maar in positie om wat te vinden en wat te zeggen. In zo'n duister bestuur daar zit dan net uitvoerende leden. Nou, die dragen wel verantwoordelijkheid. Hè, want ze zitten wel in het bestuur, dus ze hebben wel iets van dat ze wat te melden hebben. En dat kan wel goed gaan. Alleen nog net uitvoerend, ja, dan... De naam zei het al, dan moet je dus net degene die het uitvoerend binnen, zoals Jelko van der Wiel, verder voeten rennen. En dat is zelfs ook gebeurd, ja. En dan kreeg hij wel in de toko. Ja. Dat is het gewoon. Volgen hier met jongens. Aad, ben je toch wat een voetballeefhouder? Ik ben mijn voetbal onder het kersen opgegroeid. En voetbal, dat hadden of sport hadden ergens mee uitvoeren ter ontspanning naar het harde werken. Maar het draait alleen maar om geld en macht en ego's voor me. En ik ging er wel eens naar Heerenveen met mijn maat, maar ik ben 2 alleen aanhakken, want het brandde me soms in om over die boring te springen. En als ik daar onder de knibbels te afsluiten werd voor het geld, ik zou me uit de naad vliegen. Maar ik zie ook geen passie meer en geen beleving. Het is al, het komt wel. Ja. En dat is juist in het bedrijfsleven, dat is juist overal trouwens. Het had van mij niks met mijn sport te maken. Dat vind ik jammer. Ja, dat is dan, ja. Het let wel wijzen. Iedereen zei ik in al deze kanten van het verhaal. Het clubbelang dit, het clubbelang zus en zo. Uiteindelijk zitten heel veel mensen in deze hele situatie er vooral van hun eigen belang. Want als we dit al lang oplost. Want dan kan je toch ook als gewoon nuchter vriezen om tafel, om iemand een Berenburger erbij.
En ze van jongens, dit kan zo net. Nou, maar zien hoe lang het worden heeft. Dat begrijpt mij het meest voor de club. Want wat je de Frederik van Sissen kent, en vanaf het moment natuurlijk dat Riemen aantreden, is het eigenlijk op en deel west. Het gaat nooit goed. Dan kost het volle jeldspelers hellen die er net bij passen, ambities die er net bij passen, werd naar je besturen. Het is schande en iedereen die het Heerenveen een warm hart draagt, die wil die rust weer om. En dat is niks zo logisch, want daar gaat het om. Het wie een beetje de knuffelclub van Nederland. En dan had iedereen het iedere keer maar over hoe het er misrint. Ja. Schande. Ja. Maar meestal zeg ik wel eens, hoe kan het dan dat bijvoorbeeld bij Cambuur zo rustig is? No? Het is wel eens zoals West. Ja, daarom, jazeker. Maar joh, wat is het verschil tussen Cambuur en Heerenveen in één zin? Cambuur is nog steeds een club. Heerenveen is een bedrijf, een groot succes en het groei van hoe het zien je niet. Maar dat is inherent ons succes. Ja, oké, maar goed, dat is wel, daar gaat het natuurlijk wel mis. Want als je een bedrijf wordt, ja, dan wordt er zakelijk geredeneerd. En voor de heel grote supporters is Heerenveen ook gewoon een club. Maar in de praktijk is dat net zo. Maar waar jongens, want hoe nou viert er komt als een formateur. Eerst werd het nog even de dijstige zaken, troch het bestuur die en troch Wim Dijk, Hans Vonk en Takkenberg. Wat ik apart is natuurlijk. Ja, want Takkenberg en Wim Dijk, dat is wetter en vuur. Dus dat wordt een mooie discussie, dat denk ik. Ja. Hans Vonk maar zitten, joh, want er moet natuurlijk altijd nog wel een nieuwe trainer komen. Laten we eerlijk wezen, want nog een paar wedstrijden, dan is Foppe ook weer, is dat ook weer voorbij. Ja, maar ik vind dat Vonk, die mij zich ook wel eens een keer uitspreken. Vonk is toch, want het gaat wel om voetballerij, waar we toe gaan. En een Wat technisch... zou Vonk Sezematten dan? Nou ja, gewoon eens een keer stelling nemen. En Vonk die zei ik nooit eens wat. En dan hoeft net te zeggen van, ik steun die of die. Maar ik bedoel, uiteindelijk is het wel een voetbalbedrijf. Dus een technische man, dat is ook een boegbeeld. En als je dan denk je, een Vonk die mij ook wel zeggen van jongens... Toch denk ik eerder dat het daarom gaat. Want een hulp van die mensen die zulke taken uitvoeren, die ben vaak wat op de achtergrond. Als ze op de voorgrond komen, dan krijg ik vaak een protte kritiek. Je moet er nou eigenlijk niet aan hebben die de partijen verbinden kan, die het uitstraalt van jongen, een peoplesmeisje. Nou, Cezes zijn namen. Ja, dat vind ik heel moeilijk op dit moment. Nou ja, ik zou zeggen Luc IJzinga. Wist je waarom? Dat is een Fries. Die kent Heerenveen, die kent de mentaliteit van deze provincie. Van Komt de u dus supporters. hutfietsen? Precies. Het in het hutfietsen op hoog niveau actief was. Bij T-Mobile, die toenmalige grote Duitse ploeg. Zit ik in bestuurlijke perikelen, zeg maar, want hij zit in een soort belangenvereniging. Lang verhaal, maar in het hutfietsen. Dus hij weet ook wel een beetje hoe politiek werkt. Nou ja, het lijkt mij dat hij dan de goede eigenschappen heeft hiervoor. Dus ik zoek zo'n soort type. Maar ze maakt vooral net weer in uit het bedrijfsleven en een mediator en al dat soort. Ik heb altijd het idee die van Angersboekers kijkt weer, maar ik geloof dat dat nog nooit wordt. Maar ik bedoel, wij weten zelf ook, die man die leven voetbal. Wat die al net van voetbal in weten, dat is net al joh. En ze kennen natuurlijk geweldig met mensen omgaan. Dus, Ja, maar een mooie kandidaat wordt werden. vervolgen, heren. Ze moeten er wel zin in hebben, want Ja. ik vind maar niet aan die erin stappen. Nou ja, in dit Wespennest, absoluut. Nou ja, goed, het zou mooi wezen. Maar Luc IJzinga, zeker een Ja, optie. ja, dat is Dank, Gerard, van die verhaal. Goed, 800.000 gebouwen line in puin na de aardbeving in Nepal. En hoe moet het nou verder? Maar de wederopbouw in San Eremloon. Aasen een beeldverslag. Aad, mooi dat je er weer wist. Ja, De rest van zelfs de hele provincie, ja, dat is dus ijzersterk natuurlijk. Hè? De billen van de politie, elke keer weer de hele provincie terug, maar Miranda achterop een dat fiets. ze me in de Noord van een wilderploeg vregen verbaasd. Luc IJzinga, hij kan bellen, hè? Hij kan bellen. Ja. Waar hij hem deze keer west? Die ga even naar Stegger geweest, naar de familie van Nooy. Wat is daar? Dat is een fruitpers. Gauke Bos, die runt de boel waar ik was. En die persen appels, paren. Ze gaan protte fruit oer. Gauke Bos die is vrijwilliger in Frederiksoord. Een hele grote boomgaard hadden ze daar, appelhof. En ja, protte appels, dat kennen ze net kwijt. Er zit een plakje op, een doekje in. En ja, dat kennen we net meer. Maar de glimmende appels, haar groen of reer. Net meer geschikt voor de verkeer, Nee, dus. ze zijn volle lekkerder. Maar nou, en dat in de achterholen hadden ze een fruitpers ongeskaafd met z'n allen. De familie van Nooy dan en vrijwilligers eromheen. En die persen dus fruit in het seizoen. Maar is dat zo bijzonder dan, Aad, een fruitpers? Nou, er zijn 4 van dat soort dingen in Nederland. En 4? het is van Friesland uit wel bijzonder, ja. Oké. En in Boeteland is het vrij normaal, maar hier nog net. Dus de West bij Miranda Ja. op naar de fruitpers. Op naar de fruitpers. Ik kan even zien. Zie eens wat Miranda? Nou, appels. Ja, dan mag net bij deze BMW. Dit is toch wel de appelbeer? Ja, dit is of de nee? appelbeem, maar Oh. er zit van hier niks aan. Oeh, heb je dat net helemaal goed doen? Ja, er is niks aan de hand. Maar een beurt hier nemen ze dat. Dan slaat hij slaat een ier oer. Volgende Oké. jaar wel waarschijnlijk. Als het, Kijk eens aan zin, hoor. nou, er is maar in mei gaan we wel wat oors van.
Nou, ik denk dat ik heel wat appels plukt, hè. Dus ik dacht, misschien kan je er appeltaart van bakken of zo. Appeltaart? Ik hou wel wat oor in gedacht. We gaan even naar Sterren dan, naar de familie Van Nooy. Die gaan fruitpers. Het is heel lekker spul. Ik bedoel, als je het op een verjaardag openzet en er komen een paar kinderen of kleinkinderen, wat dan ook, pak je zomaar leeg. Ja, het is puur natuur. is- ja. Er zitten geen toevoegingen Geen toevoegingen. Oh, lekker avondsproeien. Zal ik mijn glas drinken? in. Oh ja? Heerlijk. Ja, dit vind je net in de winkel. Nee, Super. dit is echt de pure... Lieke wel bier, hè? Waarom doen jullie dit? Wat zouden jullie hiermee willen bereiken? Eigenlijk is het een soort vrije tijdsbesteding. Een beetje uit de hand gelopen. Het verhaal is een beetje dat we werken allebei al een 7-tal jaar als vrijwilliger op de Fruithof in Frederiksoord. Dat is een hoogstamboomgaard die de oude rassen graag in stand wil houden en verbreiden. Dus we kweken daar, we vermenigvuldigen daar wat bomen, we verkopen er wat bomen. En die hoogstamboomgaard met 700 bomen, die levert op het moment een 40 ton fruit op. En wij weten niet wat we met dat fruit moeten, want het verkopen van biologisch fruit is heel lastig. De drijfveer is dat het belangrijk is om oude appelrassen in stand te houden. Omdat bepaalde genetische kenmerken zijn van die appelrassen die je in de toekomst nodig kan hebben. Met de bestrijding van ziekten en plagen. Want de ene ras heeft veel meer weerstand tegen bepaalde ziektes als een andere ras. Het is net als met groente eigenlijk ook. Ja, je gaat kweken, je wil het biologisch doen, je wil een natuurlijke resistentie hebben. Eigenlijk is het persen is puur het verlengen van de bewaardheid van je product. Ja. En dat kan alleen als je hem verwerkt. Pak is we nog warm, jong. Ja, lekker. Ik hield nog een glasje. We kunnen heel wat familieleden blij maken. Wie kent toch nog een Sinterklaas appelsap drinken? Nou, omdat zo'n beul veel werk in hast, krijg je toen een glasje appelsap. Het is nog een beetje warm. Ja, dat komt dat het gepasteuriseerd is, hè? Juist, ja, het hard wordt van gluurwijn. Tjoch. Tjoch. Dit had echt woord van gluurwijn. Ja, waarom zou ik best nog wel kennen, ja? Dit is wel te serveren op feestjes. Ja, nou ja, daar is het mooie naam, hè? Ja. Dit is hem. Ja, kun je nog een beetje erbij doen, want daar is wel een beetje bijtaapje. Want ja, we kunnen zelf ook even proeven, jongens. Want Miranda die vindt eigenlijk alles lekker. Dat klinkt trouwens wat vreemd nou, maar... jongens, proost. Kunnen we even mijn kritische blik. Gerrit, wat vies je? Ja, ik vind dat Miranda wel gelijk had. Dit zou ik tot thuis graag op tafel hebben willen. Ja, hè? Hartstikke Maar lekker. dat zei het, Aad, en dat vernieuwt me eigenlijk een beetje. Dit vies dus net in de winkel. Nou, ditzelfde vind je wel in de biologische winkels wel. Hè? Maar ja, dit is van die tus. Dit kan iedereen. Hey, gemeentes ook en dwarsbelangen en squallen, die moesten gewoon een appel hebben op een plantje. En nou, bij gemeenteplantsoen, er staan van die eigenaardige fabriekstrukjes in waar het eigenlijk liever geen blad om maakt, want daar hebben we last van. Maar waarom zetten we daar geen appelboom of parenboom in? En laat het bijna plukken, haast een mooi oogstfeest. Hier is naar de familie Van Nooy. Hartstikke gezellig, steek je appel gebakken bij. Ja, maar dat is dus, want we zeggen dus dat zij er alle appels hier van de Fruithof in Frederiksoord. Maar dan kiest dus zelf echt met die eigen appels en eigen parn kist erheen iedere brengen. particulier, iedereen kan erheen. En is dat ook een oren smaak dan? Ja, dit is puur sap. Hè? Als je dat spul uit de supermarkt hebt in die karton, dat komt hoofdzakelijk uit Polen bij al die appels. En dat wordt indekt tot een soort diksap. En dan wordt er hier in Nederland weer water bediend. De smaken er zelfs uit halen, dat wordt indekt. En dat je kan al verschillende smaken in dat appelsap krijgen. En dat kan wel uit China of Nieuw-Zeeland komen. En er zit niks meer in. Ja. En dit is puur. Alles zit er nog Ik in. vind een Beetje beetje, soerig, ja. ja, een beetje soer, ja. Ja, maar ik vind, daar hou ik van, maar... Het is lekker fris. Ja. Maar denk je nou dat dit echt dat je een markt voor is? Dat dit Nou, echt als in je de winkels dit- komt ik moet het eigenlijk maar bij de betaalde voetbalclubs daar zetten. En, dan renst die jongen. Hey, maar hoe lang is dit bewaren? Want er zitten geen conserveringsmiddelen in. Zijn dwarsje kan je 2 jaar bewaren. Het is Hoe pas lang? 2 jaar. 2 Ja, dat jaar? mag niet waar, want maar ben er niet wel op verzameld hoor. Dan, Maar dat is de green, of net? nee, jong. Nee? Nee, hartstikke lekker na 2 jaar nog. Maar het mag ben een jaar hier opwijzen, maar door 6 we met die appels van vallen hier. Dus dan, Nee, dat is ook weer zo. Nou ja, ik moet eerlijk zeggen, ik vind het lekker. nou, hartstikke mooi. Jongen, we nemen nog gauw even een slokje. Heel wat oors nog, want in Jellylien werd Nepal troffen door een zwieren aardbeving. Meer dan 8000 mensen kwamen hierbij met lippen en 100.000 rekken verwoenen. Gerrit, toen heeft van de omroep in de troffen gebied west.
Hoe wie dat? Ja, indrukwekkend natuurlijk, dat kan net missen. En wij kwamen eerst in de Haardstad Kathmandu aan. En ja, daar is wel genoeg te zien van die aardbeving, maar mag er wat meer om ziekje, omdat het een grote stad is en het leeft en hulpelijke gebouwen staan ik naar Horijn. Maar waar wie is het daar? Ik werkte met de stichting SNPN, dat staat voor Studenten en Moesaharproject Nepal. Die ondersteunen de studenten, bouwen de squalen en hebben er ook een computerinstituut opzet. En ik ben met leden van het bestuur, Gerda Breusma en Vrouwtje Nijholt. Vrouwtje Nijholt is eigenlijk de bedenker van het hele idee. Ja. En wie nog twee mensen mij, een vrijwilliger Jan Sandbergen en de partner van Gerda Breusma weer mij Huub Witteveen. En die fjouwer die binnen daar als een vakantie over dus net van stichtingsgeld, ben daar heen geweest om te zien hoe het er nou voor staat met hun squalen en met hun projecten. Ja, en daar heeft er opnames maken. Want we hebben alle dagen nou in Bient, manje, tiertje, waardje en tongetje, maken zo reportages van ja, die belevenissen daar eigenlijk. Ja. Nou, zullen we gelijk maar zien dan? Even naar Dielien? Ja, die alleen, dat gaat vooral toch even weer om denken van wat weet ik maar weer, hoe weet ik maar weer maar die ramp en hoe slim weet. Dit we zien. Wat dus opvalt na aankomst in Nepal is dat het leven in de haardstad Kathmandu zijn gewone en soms vreemde ritme weer oppakt had. Ook de dijstige liekverbrandings, vaak van mensen die nog maar krek verstaan binnen, gaan weer volop terug. De chaos in het verkeer is voor u wel even wennen. Op het eerste gezicht is er net iets volle van de aardbeving te zien. Maar als we beter joggen, is de skeer nog overal zichtbaar. Een soort slachtoffers wijnen nog altijd in tentenkampen. In Kathmandu binnen de meeste slachtoffers vallen. Thakur Dital, zakenman en de eerste student van stichting SNPN ooit in Nepal, weet wel waarom. The density of population is higher, and also some old buildings, and mostly people die in Kathmandu in one of the very old tower. This tower is totally fell down when first earthquake is vibration, and some other old palace and old houses, it is destroyed. And also in Kathmandu, some people stay inside of house. Thakur komt zelf van het platteland uit het dorpje Durali in het district Gorka, het epicentrum van de aardbeving. Een soort dorpen daar binnen min met de auto bereikbaar. En als de auto net verder kan, moeten we rennen. Vaak urenlang hoe smelle en soms gevaarlijke paardjes. Vrouwtje, ben ik wel al een beetje lidwitse gek met je al leren, hè? Dit soort randjes. Ja, dit is echt een heel ontoegankelijk gebied. Je komt haast net een boetenlander. Hulpverleningsinstanties die komen alleen nog op plakken weer jeeps komen. En wij komen hier wel de gekke vriezen. De skeer die we bij aankomst aantreffen in deze dorpen is totaal. Dit is wat er nog over is van het dorpje Mediatar. Midden in het epicentrum van de aardbeving van 25 april. Er is eigenlijk niks meer over. Er staan nauwelijks meer stenen op elkaar. Wat er staat in het dorp is vaak neetvoorziening, zinkenplaten, tensies. En de meesten moeten eigenlijk nog beginnen met de wederopbouw. Wat je hier verwacht is volle meer aanwezigheid van grote internationale hulporganisaties. Die winnen er net. En hoe komt dat? Omdat ze hier al heen rennen moeten. Hier kan je net komen met een auto of een jeep. En dus moet je eigenlijk vertrouwen op lokale hulporganisaties, lokale kennis. En dat wordt net genoeg dienen. Dat is jammer, want daardoor zitten de meesten hier nog altijd in dit soort rotzooi. Ja, Gerrit nou in de studio ietsje oren kleren, maar red is wel die favoriete kleur, zeggen we nou. Maar wat had nou het meeste indruk op dat makken, die reis?
Nepal zelf, het land, het is alleen maar bergen. En de mensen daar in dat gebied werd, vooral dat epicentrum weer. Die mensen gaan niks meer. Die ben ik een hulpbroeder familieleden verlend, ben verlend, vrouw verlend, heid en mem verlend. En pakken toch de triet weer op. Bouwen weer wat op. Zetten er weer wat del. Vaak maar golfplaten met tentzeil. Ze verbouwen weer op groen. En ik weet wel, een meisje mat verder. Maar je kent er wel groot respect voor haar hoe ze dat dan ik doen. En dan op momenten dat er weer een mogelijke aanleiding is. Dan weet ze ik altijd weer de lach tevoorschijn te toveren. En eventueel een feest te vieren. Want we matten weer vooruit. En dat maakt het grote indruk. Ja. En je sjoggen natuurlijk wel wat ze al kwijtrekken binnen. En dan weer steen te gaan en verder te gaan, groot respect. Maar die grote helporganisaties die komen daar dus net, omdat het gewoon het gebied is ontoegankelijk. Ja. Wat kan dan deze helporganisatie, wat kan die dan doen? Nou ja, deze helporganisatie is al van ongeveer rond 2000 aan de gang. En die gaan wel met een aantal mensen daar de bergen in, kennen de situatie en gaan dan de gearwerking om met lokale bestuurders. Maar die paadjes die je hem echt deel rond, die hartstikke smel. Ja. Als het even een stap verkeerd zegt, dan hier je nou net zitten in de studio. Dat kan zo wezen. Er ben steken bij wat dat zij is. En dan mag je dus wel wollen. Dan mag je dat mag je ondwaren. Maar als ze dus een squallen opbouwen willen, dan ben ze dus gewoon constant maar ze met patten van een dak of wat dakpan of weet ik het of hout. Maar het is al die paadjes bij Del om stadig gewoon dan bijvoorbeeld een squallen weer op te bouwen. Ja, kijk eens die mannen in de film. Hè. Die komen dan die rare smelle paadjes uit met hulp pakken met golfplaten op hun nekken. Wij gaan ze wel even proberen te tillen. Wij kunnen ze eigenlijk naar die eerst van de grond krijgen. Let staan dat we er maar hoe dat soort smelle paadjes erin. Want de mensen die daar wijnen, die binnen geboren, dat binnen echte bergheiden. Wat ze kennen is onvoorstelbaar. En ik liet ze bij, die draven erom van 2 hier. Zoals is nog mem, die zit er altijd achterom. Geen mem te bekennen. Die vlucht ik gewoon de trappen en de paadjes op en del. Dus die mensen kennen daarmee omgaan. En daar maakt gebruik van mij. Die zowel in ervaring om met het gebied om te gaan, als in het bouwen daar. En wat hebben we hier nodig. En ik denk dat dat vaak ontbreekt. En ik ga me wel afvragen, daar ga ik het antwoord net op, waarom ze bijvoorbeeld net een hulpbrood materiaal invliegen met helikopters. Want die grote organisaties hebben vaak zoveel yield, dat je zou denken, dat ken dan ik wel. Alleen nog Oxfam, daar spreekt... Maar hij is net vregen. Nou, we praten met verschillende burgers van Oxfam. En die zijn dat ze daarvoor alleen nog voor het gebied dat wij best binnen, het Gorka-district, dat ze het $10 miljoen voor beschikbaar hebben. En nee, toen had ik hem net vragen waarom net. Hij zei alleen nog van, omdat hij een verbindingsofficier, hij wist het net krijgt. Dus hij zei, dat is mijn werk net, dan moet je bij de baas wezen. Ja. Maar het is vreselijk indrukwekkend, kan ik me zo vaststellen. Ik voor die, hè. En dan, maar viel die net vreselijk hulpelijk eigenlijk? Ja, in zekere zin wel. Tegelijkertijd kerst mijn hulpbietje daar wat waan. En dan stichtingen als een SNPN kan je alleen maar respect voor haar. Er zijn natuurlijk nog wel meer van dat soort liedsorganisaties die er in het gebied wat probeer je op te zetten. En daar kan je alleen maar respect voor haar. Wat ik me vooral hulplees in vielde, is dat je weet dat het zoveel yield is na die aardbeving, dat al die grote organisaties er binnen, maar dat ze eigenlijk krijgt in dit gebied, het epicentrum, met alles platleidt, dat ze daar eigenlijk net heen gaan. Regel je dan wat, werk je geer met dit soort liedsorganisaties, werk je geer met de lokale bevolking in plaats van yield materiaal en we zorgen wel hoe het komt. Ja. Maar wat vinden die mensen zichzelf dan te kwaad die en daar toch? Want ik zou me voorstellen kennen dat die mensen, die hebben natuurlijk een andere mentaliteit, ben veel meer overlevers dan wij waarschijnlijk. Maar ik zou me voorstellen kennen dat hun zegt dan dat afvreden van waarom word je net... En dat ze wat frustreerd binnen. Ja, wel dubbel op. Want zij weten namelijk vaak best wel bijvoorbeeld dat er echt bij de Nepalese regering een project zit. Die had een lietsbedrag aan de mensen alle jaar zonder aanzien der persoons uitkeert. Nou, daar kennen ze gewoon net genoeg mee. Voor de rest doet die Nepalese oerhiet heel weinig. Dit soort organisaties komt daar haast net. Natuurlijk voelen ze zich benadeeld en dat weten ze heel goed. En ze snappen ik net waarom ze net komen. En ben dan dus ik heel blij, dat komt later in de week nog in de reportage, mij de meesten die er wel komen. Gerrit, dank. Ja? En dan komt hier weer. En dan zie je de hectiek hier weer van sport en al dat soort poppenkast. Let me samen zeggen, hoe valt hier nou weer in als Schiphol werd? Ja, ik had heel kwaad. Nou, ik ga lang in Azië wennen. En daar ga ik aan oorhouden dat ik hier vaak denk van mensen bij mij hem druk om. Ja. Dat is weer even op een nij benadrukt. En dat gevoel dat leeft nog duidelijk bij me. Oké, Gerrit, heren, tierentank van je komst. We zorgen dus de serie, het beeldverslag van Nepal, de rest van de week. Ontstaat 4. Van nou nog een hele gezellige jong. Dag. En tjoch.
Morgen is Annemarij Bloemwettegast in Bient. Maar Fries Koppediek, leuke filmpjes en taalgrapjes.